Julle pad 3. Nou as ons nou by die 2, by die 1, 2. Nou ons is hier by die 1, 2, by die 12. Okay, nou is hier julle. Nou wat gaan in wag. Nou wat gaan in 12 van? Nou er gaan niks in nie. Okay, we gaan 16 aan julle. Gaat 16 schrijven. Maar daar som. Dat is 1. Dat is 1 appel. Nou gaan we staan. Maar als we gaan langs noemen, want we gaan nog niet abonneeren. Nou gaan we die. Die is 4. Die kan niet samen zien. Zo gaan we niet in 0 komen. Daar belai nie. Het moet nou kom. Nou eers bring jy dit af. Nou sit die geschut staan. Nou eers bring jy dit af. As daar 4 is, we know. Nou is hy groot, die is groot. Die is niet uitgenoeg. Zoals gaan die niet uitgenoeg maak. San die hier bo sit. Dan is die 4, 8. Daar zit. Dan is daar gewoon 10. Die is 1. Dat is nou, zo deze 1. Rest, nou brengen we het af. Zorg je van afbrengen, dat is meer. 16. Nou is die gericht. Nou is er nog een 1 daarboven zit. 16. Nou probeer de rest van 0. Klaar! Yay! Mama, go kijken wat voor bier ik